Goedenavond, het is zondag 29 augustus en dit is in het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is een pijnlijk weekend voor de horeca. Ze schreeuwen om personeel, maar nu begint ook nog het studiejaar weer. Na dit weekend moeten ze de studenten uitzwaaien die er de afgelopen tijd in dienst waren. Ja, zeker als je weet dat het seizoen nog niet voorbij is. September kan een hele mooie nazomer zijn. En als je dan met 6 man hier moet rondlopen in plaats van met 15... ja, dan zullen die 6 die overblijven wel heel hard moeten gaan werken. En dat betekent ook dat je moet gaan kijken naar je capaciteit. Mag ik je telefoonnummer nog even? En niet alleen de horecabazen vinden het afscheid jammer. Ook de studenten vertrekken met gemengde gevoelens. Het is wel lekker dat school weer gaat beginnen, maar aan de andere kant is het ook jammer omdat je hier een vriendenkring opbouwt. En ja, daar moet je dan ook weer tijdelijk afscheid van nemen. En minder personeel betekent dus creatieve oplossingen bedenken. Zo maken sommige restaurants hun menukaarten kleiner of de gerechten erop simpeler. Dat is een van de oplossingen die je kunt bedenken. Een andere oplossing is dat je naar je openingstijden gaat kijken. Dus iets later open of iets eerder dicht. Een andere oplossing is dat je slimmer gaat werken. Dus dat je automatisering meer gaat gebruiken. Denk bijvoorbeeld aan QR-codes op een tafel. Waarbij mensen hun telefoon meteen kunnen gebruiken om op de kaart te komen en zelf te bestellen. We hebben ook nog de mogelijkheid om te kijken of we nog tijdelijke mensen, bijvoorbeeld herintredende huisvrouwen, kunnen vinden die in september in de horeca willen gaan werken. En ook daar zijn we mee bezig met een actie. De nieuwe dienstregeling van busvervoerder Connection is vandaag ingegaan. Dat betekent de nodige wijzigingen, maar ook zijn een aantal busverbindingen weer uitgebreid die waren komen te vervallen vanwege corona. Daarnaast heeft ook de stremming aan de Haringvlietbrug gevolgen voor het busvervoer in Zeeland. Meeuwen in de stad. Er komen er steeds meer en dat kan overlast geven. In sommige buitengebieden, zoals in Vlissingen-Oost, verdwijnen ze juist. Wat is dit? Vossenspoor. Waarschijnlijk een pootprent van de vos die hier huist. Ja? En die er ook voor zorgt dat de meeuwen dus nu massaal de stad opzoeken. Die worden echt verjaagd door die vos? Ja, die vos heeft die flink terrein veroverd. Het sloeggebied is natuurlijk bedoeld voor bedrijven en industrie. Toch kan dat prima samengaan met een meeuwenpopulatie. Nou, je kunt de meeuwen hier houden door terreindelen die niet uitgeefbaar zijn. Dus overhoekjes en dat soort zaken, waar meeuwen zitten. Om daar een Heras-hekwerk bijvoorbeeld omheen te zetten. Wat een meter diep de grond in gaat, 3 meter erboven. Zodat een vos of een bunzing of een andere grondpredator niet bij die meeuwen kan komen. En dat hebben ze heel snel in de gaten. Want dat is in Zeebrugge namelijk al een beproefde methode. En die meeuwen gaan daar dan ook echt zitten? Ja, en sterker nog, ze gaan ook toenemen. Op Neeltje Jans, waar geen vossen zijn, is een meeuwenbroedplaats die wordt beheerd door natuurmonumenten en het Zeeuwse landschap. Voorkomen wordt dat het gebied helemaal dichtgroeit. Laten we die duinen dichtgroeien, dan zul je dus zien dat die meeuwen ook naar de stad verhuizen. Dus daarom wordt dit opengehouden, zodat de meeuwen ook hier duurzaam kunnen broeden. Want eenmaal in de stad krijg je de meeuwen bijna niet meer weg. 88 is ze, Ria Buijs. En vandaag bakt ze voor het laatst haar beroemde verse frieten. In dit bijna antieke frietkot in Koewacht. 3 meter speciaal, dat is 18 en de meter is 22. En hoeveel speciaal? 5. 22 is 32, is 36. Er komt geen rekenmachientje aan te pas, hè? Nee. U doet alles uit het hoofd? Ja, al 58 jaar. Ik zou dat niet kunnen op een machine. Dat is de beste friet van Zeeland, zeg maar. Want de slogan van Ria is... Friet moet zingen, dansen en springen en aan de man brengen. Toch altijd een heel vriendelijke en authentieke bediening hier. Het is een frietkot zoals je eigenlijk geen enkel meer vindt. En de frietjes zijn ook, ja, ik heb nooit betere frietjes gegeten. Dus zelfs na al die jaren kom ik nog altijd terug naar hier om mijn frietjes te halen. Wat gaat u missen? Mijn klanten, mijn vaste klanten. Ik heb al 4 generaties, hè. Dat friet gebakken, hè. Maar daar komt dus vandaag een einde aan. En dan? Wat ga ik doen? Ja, wat, dat weet ik nog niet natuurlijk, hè. Gewoon leven. Ik heb heel veel hobby's. Dus, ik ga me nog nooit vervelen. Dan? Hè? En nou doet het goed, hè?
Het was vandaag wat frisjes met maximumtemperaturen rond 17 en plaatselijk 18 graden. En de terrasjes waren dus ook wat leeg vandaag. Een zomerjasje of een vest was absoluut geen overbodige luxe. In de ochtend scheen de zon nog wel geregeld, maar in de middag overheerste de bewolking en later in de middag viel er af en toe wat regen. Vannacht blijft het overwegend droog met minimumtemperaturen rond 17 graden. En morgen beginnen we met bewolking, maar de zon die komt er in de loop van de dag geregeld bij. En het wordt ook weer wat warmer. De middagtemperaturen komen te liggen tussen 20 en 22 graden bij een matige wind en aan zee soms vrij krachtig uit het noorden tot noordwesten. 'S Middags komen er morgen wel enkele buien, maar als we kijken naar de meerdaagse, dan zien we dat we de komende dagen overwegend droog weer kunnen verwachten. Er is ook wat minder wind, al blijft die wel uit een noordelijke richting komen. En daarmee hebben we dan vrij zonnig weer met maximumtemperaturen rond 19 à 20 graden. En zondag betekent ook weer een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Stefan, wat komt er dit keer allemaal voorbij? Corné de Koning uit Kloetingen is bij de Paralympische Spelen in Tokio op de tweede plaats geëindigd. Een zilveren medaille, samen met Annika van der Meer. Alleen Groot-Brittannië was beter dan Nederland. Maar de koning is blij met zijn medaille, want hij heeft daar de afgelopen 5 jaar naartoe gewerkt. En dat is beloond. Dit is echt gewoon hetgene wel waar ik, hoe cliché het ook wel klinkt, maar waar ik wel de afgelopen 5 jaar elke dag voor ben opgestaan. En die gedachte gewoon, als het even zwaar was, en dat is het vaak genoeg geweest, is dit nu wel gewoon de absolute beloning voor al het werk wat ik de afgelopen jaren verzet heb. Nog een bijzondere prestatie dit weekend. Anne Terpstra, geboren in Zierikzee, eindigde als eerste Nederlandse vrouw op het podium bij een wereldkampioenschap mountainbiken. En dat gebeurde afgelopen weekend in Italië, waar Terpstra zilver won. Ook hier blije gezichten. Zo blij. Straks in Omroep Zeeland Sport ook aandacht voor de voetbalduels in de 3e divisie tussen Goes en Ajax en ACV en Hoek. En daar gebeurde van alles. Gele kaarten, overtredingen, ontevreden spelers, maar ook nog doelpunten. Genoeg reden dus om straks te kijken naar Omroep Zeeland Sport. En tot zover straks dus nog Omroep Zeeland Sport. En voor nu nog een fijne avond.